In Hunted slaan 12 doodgewone burgers op de vlucht. Ze moeten uit handen blijven van een team van specialisten. Wie na 21 dagen nog niet gepakt is, zal via een extractiepunt ons land verlaten. Alles hout gaan halen daar. Ja, hier, laat het allemaal zien. De coördinator van deze plek moet de voortvluchtigen zelf ontdekken. Een zenuwslopende klopjacht. Op je knieën, openmaken die deur. Als je niemand kan vertrouwen, waar kan je dan nog heen? Ja, dat is de vraag. Onderdoeken, liften, een slierplak, fine. Dat is al hier het idee achter het televisieprogramma Hunted. Heid en dochter Fred en Lotte Boersma die dienen 3 weken lang mee. Ze wieren op de vlecht voor een opsporingsteam. En just jong wie de laatste aflevering van het seizoen. Maar Lotte in de finale. Nou, ze zit hier aan tafel, net al in om Heid. Maar echt met de eindredacteur, Anton Jongstra, welkom. Een Fries. Zeker. Radio Gastelon, ooit oprichten en dan nou Ian, eindredacteur van een heel belangrijk programma. Laten we eerst even beginnen, maar waarom is dit nou zo'n vreselijk spannend en leuk programma om te zien? Nou, ik denk dat dat komt omdat ze aan de ene kant just wat het dot mij meest om op de vlucht te wijzen. En aan de andere kant kan je hoe als het uiteindelijk pakt wist, of hoe dat zo kennis is, maar hoe de dingen gecombineerd worden en ja, dat ze dan wie te west best. Ja, want je krijgt een inzag in wat het met Jim doet, Ja. maar echt hoe die opsporingsteams dwaan binnen. Je nou maar hem eindelijk praten, want het is in de simmer al hier opname. Ja. Juster, zeggen wij die op een kwartiertje. Ja. Nou, hier is het haast helle. Klopt. Hoe is het om nou dat vertellen te kunnen? Ja, leuk. Ja, ik had nooit verwacht dat ik zo ver zou komen. Dus ik ben eigenlijk wel heel blij met hoe het is afgelopen. Nou, want je wie een koppeltje en op een gegeven moment gaat het dan mis, Fred. Maar laten we eerst even naar het begin. Waarom woon je in Maidwan, als je twaan? Wat wie het idee van je? We de laatste 2 hier op de bank zitten en dan hebben we al een commentaar van waarom dus dit en waarom dus dat. Ja, en dan maak je allemaal plannen over hoe wij het zouden doen. Dat wij hoort van. Ja. En dan zei Lotte, volgens mij zei jij toen van, nou wij kennen ook wel Maidwan. En ik zei, nou ja, hou eens maar op. En ik had net verwacht dat we dan er wel terug in zouden komen. Want er waren aardig wat kandidaten die mooi willen doen. Er waren 2400 aanmeldingen. Ik heb geen idee. Dus, ik weet dat de Joert al bij 2400 binnenkomen binnen. Joert al Naar de finale van nou, die trouwens super spectaculair hier. Nou ja, die rondes ben wij gekomen en we mochten mooi doen. Geweldig. Ja. En dan gebeurt er een heel soort, hè? Want uiteindelijk wat zij, die hele goede opsporingsteams, te toek afwijzen. Ja. Wat is het allerbelangrijkste wat je dwang kennen? Nou, dat is grappig, want het was het beste wat ik van is net geen gebied dat is kerst. Want dat hij zei net dient. Dat is het eerste wijze ziekje namelijk. En dat hij zei inderdaad net dient. En toch ben ze er doorheen roegelen. Omdat er in Friesland nog andere factoren binnen waarschijnlijk Westrost net vond wist. Nee, maar want ik bedoel, er wordt dan zo internet, denk op je Facebook, belly net maar bekend. Nee. Want overal binnen taps op, alles. Het is ongelooflijk eigenlijk hoe zichtbaar je binnen. Ja. Is dat ook een beetje wat je misschien liet wonnen? Hoe goed is je opsporingsambtenaar eigenlijk onder binnen? Zo is denk ik wel begonnen. Ja, dit weer het derde seizoen. En het eerste seizoen hebben we een experiment. Van justitie, om wat te kennen. Ja. En, maar goed, intussen is het gewoon een hartstikke leuk amusementsprogramma worden, vind ik. Ik wil gewoon een spannend programma watchen. En laten zien hoe het op de vlucht moest bloeien of hoe het voelt wist. Ja, dat is gewoon leuk. Ja, dat weet ik. Dat is schitterend leuk. Je bent heel lang uit de hand bleun van de Hunters. En toen op een gegeven moment ben je naar Piet Paulus gegaan. Ja. Dan heb je hem wat zijn. Van nou, in de achtergrond, dat zeggen de Hunters. Je hebt ze eigenlijk een beetje op grond geholpen. Ja, een beetje kietelen. En toen kwamen ze hier op het spoor. Zullen we even zien, klopt. Fred, dat moment is toch pakwust. In de dieken, nevens mij, dat warp. Nee, Snikzwaar. Nou, het zit in de buurt bij de jouwe in ieder geval. Dit is Fred uit die pakwust. Auto. Kom eens aan. Oké, jongens, ik heb 2-3 keer aangebeld en geklopt. Maar dat doet niemand open hier. Oké, deur is open. Oké, naar binnen. Hey! Zitten blijven, je bent aangehouden. Fred heb ik hier. Fred, kom maar wachten. Eentje, één binnen. Hebben. Dit beeld, Fred, hebben we even een beetje stilgezet, want we zeggen een trend. Haast, ja. Ja, weer wel een emotioneel moment. Dat is toch goed, hè? Dat is toch Ja. vlechten. Ja. Maar andere auto's, goed geholpen. Door je hele leven vriezen. Ja. Maar dat was pakt. Ja. Wat gebeurt er maar niet dan? Er zit al een hele wissel. We waren een hele week al op paard. Want we waren nog 3 dagen toen ik pakt werden. En dan is natuurlijk 2 hele week dus niet best samen met die dochter. En dat is hartstikke mooi. En het is weer
verlaat ik een hele overwinning om deze stap te mij zien, om dit te kennen doen. Omdat? Omdat zij in het verleden behoorlijk ziek geweest is, de ziekte van Lyme. En als het hun het praat, wat Lotte elke week maakt, dan juist ik waarom wij deze keuze maken hebben. Ja, ik maak elke week een online video op YouTube, Hunt het Praat. En daarin leg ik uit waarom we bepaalde keuzes hebben gemaakt en wat er allemaal nog meer is gebeurd. Ja, en dat ze dan de keuze maakten om die boerderij binnen te vallen. Want of ze gingen achter de auto zongen, werd Lotte initiëerd, of ze gingen naar de boerderij. Nou, ze gingen naar de boerderij en daar heb ik ze heel goed bezig gehouden. Want ze vonden mij pas na 3 kwartier. Nou, dan heeft hij opofferen voor die dochter. En daarna, ja, zo kan het wel niet meer. Maar het hier ik oors omkennen, dat ze achter Lotte gingen. En hier ik vet west. Ja, we dachten, als we opsplitsen is de kans veel groter dat in ieder geval één van ons verder kan. Ja. Dat is een prachtig scenario natuurlijk van mijn redacteur. Dat hij en dochter uit elkaar helpen. Prachtig. Ja. Schitterend. Mooie kind. Hè? Ja, mooie kind, hartstikke. Maar hij wie wat mankeliek, hè? Wat verdriet. En daar ons gewoon trouw. Ja. En dat voel ik prachtig. Dat vond ik heel krachtig. Dat is ook gewoon dacht, nou ja, dan ga ik wel zelf wel verder. Ja, maar dat duurde nog. Pas 10 uur later kwam ze erachter dat ze alleen nog verder moesten. Ja. Want ze wisten natuurlijk. Nee, de horen thuis. De horen thuis. Of wie de horen thuis. Ja. Maar dat gevoel hè, van het net weten en zit ze achter je oren, ze wienen soms op een paar meter van je. Ja. Maar wat doet dat maar je mens? Nou, als je ze ziet lopen en je moet dan nog weg zien te komen, dat doet wel wat met je. Ja, dan gaat hij een hartslag omheen, hè? En hij daarna ik daar nog les van hoor, van die paranoïde gedachten. Nou, ik dacht het niet. Totdat ik een patatje aan het bestellen was in Sneek. Ik draai me om en er stonden 2 van die grote mannen van de handhaving. En ik schrok zo ontzettend. En toen dacht ik, het heeft dus blijkbaar wel nog iets met me gedaan. Ja, en de les nou meer op camera's en de auto's die hunters in rieden, dat we die nou zeggen dan erop, een hunterauto. Ja. Staan gelijk. En daar les wel meer op. Dat is echt wel eng eigenlijk hè, in Nederland. Aan de ene kant denk je, goh, wat fijn dat dat een terrorist is, dan pakken we hem gauw. Ja. En aan de andere kant denk je, ja. Ja, voor mij is het privacy. Ik ben erg op mijn privacy en me staat moeite verdwan om te verdwijnen, zeg maar. Dus, en als een gewoon mens mist, staat zij binnen, dan was het misschien ook wel verdwijnen. En dat kende dus al dan net. Dus dat toont het programma ik wel om. Ja. Vind ik. Ja, en wij ben ik waarom hier naar Friesland al vrij snel. En als je staat hier, de camera's vallen minder binnen dan in de rest van het land. Omdat de sociale controle is wel volle groter. Ja, maar wel op een prettige manier. Ja, Mensen passen hier gewoon heel erg want je krijgt echt op een gegeven moment echt handlangers, hè? Ja, wij hadden een heel team om ons heen verzameld. En vooral in Bolsward. Daar konden de hunters zich niet meer verplaatsen zonder achtervolgd te worden door... Ja, dat is wel een probleem van het programma. Want ze binnen natuurlijk zo crimineel als wat. Ja. Maar iedereen helpt hun. Ja. En dat is natuurlijk... dat is toch een team van spanning als dat we weten dat we net al even van die NSB'ers alles maar verraden. Maar ik snap dat wel, want het programma wordt steeds bekender. Ja. Dus meestal het wordt een spulletje tussen de burgers zeg maar, en de opsporingsdiensten. Ja. En dat is natuurlijk net helemaal de bedoeling, want we eigenlijk zijn wij dikke criminelen. Ja, in principe wel. Ja, maar het is ook wel fijn dat het gebeurt, dat je hem geholpen wordt. Dat is mooi van Nederland. We gaan even, want wat tempo maakt, als je nou dien, dat was pakt. Ja. Een kwartier voordat je op het plakwezen mast, werd maar een grote speedboot van de marine of marechaussee op pikt en dan winst het programma. Ja. Zit zelf in het bordje. Dat is even zien hoe dat gaat. Wel heel dichtbij. We hebben zicht op de zee heen. En terug. Ja, daar is toestemming voor. Erop en controleren. Oké. We hebben het vermoeden dat u hier een voortvluchtige aan boord heeft. Van Rondo wordt tegengehouden. Laat je handen zien. Laat je handen zien. Akkoord. Lotte aangehouden. Heftig Lotte, hè, dit? Ja. Wat was ik gewoon met mijn consciënt zei even, zie die door. Ja, nou, hij zei, ik trap die deur in en toen telde hij af. Nou, ik denk, nou moet ik er wel weg. Ja. Maar dat echt op een kwartier, hè? Ja. Is er echt toch van, nou, dit win ik? Dit pak ik? Nee. Omdat? Nou, ik zat die avond ervoor in een haven en daar liepen ze langs het huisje waar ik zat. Dus ik had al nooit verwacht dat ik die haven nog uit zou kunnen komen. Dus dat ik zo ver zou komen, had ik echt niet verwacht. Mooi. Heeft het voor diezelf een overwinning bij Helle? Want wat nou al zei, ziekte van Lyme, volgens mij. Ja. Dat is dit, is onder stress en ik bedoel, ik moest net wurg wezen daar. Nee, ik kan alles gewoon weer. En dit was eigenlijk wel een ultieme test om te kijken of ik echt alles weer kan. Ja.
Oké, ik wil toch nog even één ding, want wij zien natuurlijk thuis ook te zien, het wie voor u een wekelijks familieding. Mooi. Maar wij een paar dingen lopen wij ook net. En ik hier op een redactie lopen ze het ook net. Okay. Onder oren dat zij in haast binnen en dan willen ze op een gegeven moment zoeken op een webcam. Zullen we gewoon even naar het fragmentje zien? Je kan ook zien wat voor auto's er nu aankomt op pad. Ja. Oh jongens. We gaan hier niet nog 10 minuten rondlopen hoor. Jeroen, Ja? kan je misschien komen? We hebben beelden van Harlingen. Oh, hier heb ik er nog een. Ik weet niet of dit Fred en Lotte zijn. We gaan. We hebben hier al veel te lang gestaan, pap. Nee, we hebben 100% Harlingen. Ze lopen op de kade in Harlingen. En we weten nu dat ze in een auto zitten en dat ze weg zijn. Dus ik wil weten van wie die auto is, kenteken, alles. Ja, en daar heb je een heel soort twijfel over. En ik wil een beetje bij hem, hè, Fred, dat je hem dacht, hoe kan het nou dat ze u daar voelen? Nou, dat is Want je bent al heel lang voort, hè, op dat moment. We hebben toen 2 weken voort. Dikke 2 weken. Ja. En lul je hem dat zij dat op die webcam zo live zoenen? Het is heel knap speurwerk, want wij weer aardig vermomd met die proeken op. En ja, we reden in een vreemde auto en we werden net alleen nog. Er randen nog meer mensen om ons heen. En dat was toch herkend, dat vind ik heel knap. Maar het idee is, ik wil een beetje, ja, je moet, dat was einddirecteur, maar het is natuurlijk een mooi spannend verhaal. Hè? En ze moet op een gegeven moment wel pakt worden. Wordt er dan net stiekem iets regeld van, er is een volgteam wat eens even wat inzet? Ze moeten net pakt worden. Maar ze wienen helemaal onder de radar. Dus ja, nee, maar ze moeten net pakt. Het is net dat ze pakt moeten worden. Als mensen verbloeien, ik bedoel, als ze kennen ik alle gepakt worden. Hè? Ik bedoel, dus, dan is er ook niks onder. Dat klopt. Maar ja, dat is net een regel of zo. Maar er is binnen 2 webcams op de haven van Haas. Er komen duizenden mensen in. Nee, maar het stikt van de webcams in Haas. Ik heb juist de link teruggestuurd naar die redactie. En kerst gewoon inloggen op deze camera. En er zitten mensen dag en nacht te wachten tot ja, dat is het probleem van ons programma eigenlijk. Er gebeurt safvolle. Maar eens naar de vlog van Lotte Sjen. Er gebeurt safvolle dat we net uitsturen. Ja. Dus er werd uren naar die webcams. En ze wisten, ze ben met Piet Paulusma wist. Die zit in Haas. Dus die link is snel maken. Fred en Lotte Haas. Wat is daar? Nou, wat kunnen we dan? Er zijn overal webcams daar. Ik denk 10. En die kist dan gewoon hacken en je krijgt dan taststemming in principe. Nee. Die kerst gewoon een openbare web. Ik kerst gewoon nou op Sjen wat er gebeurt. Het is gewoon voor de toerisme VVV, denk ik. En dan de grenzen van het televisieprogramma om. Namelijk, er stappen 2 mensen uit mijn pruik. En een cameraman ernaast. En dan denk ik, maar dat is net ontkomen. Want dan maak je iemand een televisieprogramma. Ja. En aangezien dit echt een live webcam van de gemeente of VVV Haas is. Die cameraman had ik geen idee dat hij hunter zit te maken zien. Die weet ik net dat dat ding daar hing. Nou oké, dus dit is dan tackled, want die cameraman. Waar gooide de bedrijf nou wat om? Werd terug zo jij het waast? Wie is dat zelf, dat er wat voel? Want zo was het monteerd. Er voel iets en toen ontdekten ze daar. Nee. Ze zeggen hem. Nee. Ze zeggen hem. In de montage is wat van. Ja, misschien dat Noord weer, maar dat weer net... dat ik op dat moment daar al met 7 of met 6 mensen. Alle hunters weer daar op die boerderij, alle 6. Nou en die zag een hele boerderij terug. Dus, dat maak ik een beetje mis. En daarna heb ik nog heel lang zocht om Lotte. Want ze dachten echt dat Lotte daar ziet. En ze zijn de hele dag bezig geweest met die boerderij. Ja, en die hele familie rechts, die heeft ze dat de hele dag bezig weten te houden. Ja, ze hebben een zoon die heeft nog maar handboeien om het hek vastkeken. Ja, die is daarna nog urenlang meegenomen. Omdat hij had een heel mooi plan. Daar ben we geweldig geholpen. Dat is echt, wat is nou de les eigenlijk na zo'n avontuur? Nou, de les is, als het van de radar was blowen, dan moest het net in het zicht komen. En dan moest gewoon de manier waarop wij diend hebben, niks litten regelen terug oor. En hoe mensen die je treffen? Ja, dat moest een beetje mazzel hebben. Ja. Dan moest gewoon geluk hebben dat ze goede mensen ontmoeten. Maar die heem die ontmoeten? Heem kant van Nederland die je net wist? In Friesland. In Friesland zeker. We zijn in Utrecht West en dan werden we, dat wil je gewoon ooit wantrouwen bij die mensen. De doen erdoor net hier met de green dicht en dat wil je gewoon... Wie me verbaasd. En hier doe je je duim in de lucht en de eerste auto stopt. Dat is heel bijzonder. Ja, en dat hebben we mooi leren zien. En ik denk dat wij Friesland wel leuk... Bij die hunters, die ben van Friesland in Holland. Die zijn net prachtig in Friesland. Nou, dat is hartstikke mooi. Voor het programma was het vervelend, maar ze vonden het wel... ze vonden het heel leuk hier. Jongens, om het te afsluiten. Ja. We kunnen net via op internet, zat je hem juist te dienen. Schande, want er is een heel soort te praten. Er komt een nieuw seizoen erbij, door Sterk al mij? Nee, maar dat is wel dezelfde producent. Dus, dat vind ik leuk. In januari. Ja. Misschien dat we Fries nog maar doorgaan. In elk geval bedankt. Je hebben u een heel soort mooi vermaak in ieder geval op Manditium. Graag gedaan. Gezellig.